welkom. Haremai, zeggen ze hier. Ik ben hier in Nieuw-Zeeland. Ik ben hier zo'n 30 kilometer ten noorden van New Plymouth. Onder de rook van Mount Taranaki. En ja, dat ligt aan de westkust van Nieuw-Zeeland. Zo'n 5 uur rijden onder Auckland. En hier achter mij, hier zo, deze boom. De Pahoodekawa of een rata. Ik vind het moeilijk om ze uit elkaar te houden. Het is een boom die alleen maar hier in Nieuw-Zeeland voorkomt. En ik liet hem al zien. Mooie rode bloemen. Hij bloeit van ongeveer november, december tot januari, februari. En die Pahoodekawa, een Maori naam. Die Pahoodekawa wordt ook wel de New Zealand Christmas Tree genoemd. Ik ben hier even wezen hardlopen, zoals ik al vaker doe. En ik wil iets over vertellen over Nieuw-Zeeland. Want het is nogal bijzonder, Nieuw-Zeeland. Nieuw-Zeeland is 65 miljoen jaar geleden losgekomen van het continent waarmee het samen was met Australië. En dat is dus voordat de zoogdieren zijn toegenomen in aantallen en in soortenrijkdom. En dat betekent dat hier van oorsprong geen zoogdieren voorkwamen. Behalve één hele kleine vleermuis. Dat had nog wat consequenties. Nieuw-Zeeland heeft dus van origine een zeer originele en bijzondere flora en fauna. En deze Pahoodekawa, of dus rata, is er één van. Je ziet, de bloem bestaat eigenlijk alleen maar uit meeldraden en een bedding van nectarklieren. En toen ik hem net geplukt had, toen kwam ook allemaal nectar vanaf. Heel zoet. En het wordt dus bestoven door veel insecten. Ook weer van oorsprong angeloze bijen en solitaire bijen. Dus niet de bijen die wij in Europa kennen. Maar ook 's nachts gekko's die hier veel voorkomen. Dus reptielen die kunnen ook allerlei gewassen bestuiven. Ja, Nieuw-Zeeland is nog steeds, ondanks de ellende die wij als mens hebben veroorzaakt met het introduceren van allerlei exoten. Wat overigens begonnen is met de Maori's die ongeveer 800 na Christus hier zijn gearriveerd. De Engelsen die een krappe 1000 jaar daarna zijn gekomen en allerlei soorten hebben meegenomen die hier ecologische rotzooi veroorzaken. Is er nog steeds heel veel te zien, waaronder dus fantastische flora. Maar ook fauna. Heel veel verschillende vogels die alleen hier voorkomen. Ook weer een aantal die natuurlijk zijn uitgestorven. In Nieuw-Zeeland, daar liep de moa. Een soort van kruising tussen. Het ziet uit als een kruising tussen een kiwivogel en een struisvogel. Maar er waren verschillende soorten. En de grootste soort was iets van 5 meter groot. En de giant eagle. Een arend die zo groot was. Ja. Die had een vleugelbreedte van tip tot tip van de vleugel van 7 meter. Dus een enorm beest wat dus jaagde op die grote moa's. Je ziet hier, behalve dat private driveway, zie je hier flex, vlas. En dat is ook wel een bijzondere bloeiwijze. Je kan het ook wel hier heel goed zien. En dat is een endemische vogel die deze bloem bestuift. Dus bestuiving kennen wij heel veel dat gedaan wordt door insecten, maar het wordt ook hier heel veel door vogels en reptielen gedaan. Maar het meest bijzondere wat hier is, hier op het strand is wel deze pinguïn. De kleine blauwe pinguïn, little blue pinguïn, corora in het Maori. En die zijn hier aan het nesten. Het is alleen heel erg moeilijk om ze te spotten. Want ze komen 's nachts als het donker is aan land en ze zijn heel erg schuw. Dat maakt het dus moeilijk om ze te zien. Ik heb echt een zwak voor Nieuw-Zeeland. Je ziet hier ook weer die Pahoodekawa, heel mooi rood gekleurd. Ik loop hier nou het strand op. Pahoodekawa die komt van origine ook veel bij je strand voor. Het is een coastal tree, zoals ze dat hier noemen. Dus een boom die aan de kust voorkomt. En ik sta hier op het strand en dat is
vind ik ook weer heel erg geweldig. Behalve als de zon heel erg schijnt en er weinig wind is. Want die Mount Taranaki is een vulkaan en die heeft hier ervoor gezorgd dat de hele westkust van het Noordereiland bestaat uit zwart zand. Het is echt git en git zwart. Het lijkt wel een soort asfalt. En dat zwarte zand, dat kan nogal, dat kan nogal heet worden in de zomer. En dan verbrand je je voeten als je naar het strand loopt. Tja, anders ben ik daar niet te veel in de plek om op vakantie te gaan hoor, Nieuw-Zeeland. Ik kan het je erg aanraden. En vanuit dit bijzondere ecologische systeem zeg ik kia ora. Of tot ziens. Heb je commentaar? Wil je iets kwijt? Laat het achter. Ja, hier ergens. Of vergeet niet te subscriben. Of plaats gewoon een comment. Vind ik leuk. Hey, dankjewel. Succes.